Maatschappijleer 1, hoofdstuk 5, reclame, paragraaf 5. Geniet, maar drink met mate. Jeugd beschermen tegen alcoholreclames. De overheid maakt allerlei regels ter bescherming over reclame. Je moet daarbij denken aan bijvoorbeeld alcoholreclames, dus geen 16, geen druppel, je legitimatie laten zien. Alcoholreclames mogen ook niet specifiek op jongeren gericht zijn. Dat is verboden in Nederland. Verder zijn alle tabaksreclames verboden. Maar de overheid doet meer dan alleen beschermende maatregelen nemen. Er zijn ook andere regels, die bijvoorbeeld zeggen dat reclamemakers niet mogen liegen over de prijs, de samenstelling van hun product en de werking van hun product. Er mag niet gediscrimineerd worden in reclames, of reclames mogen niet smaakloos zijn, en het moet duidelijk zijn dat het om reclame gaat. De reclamecodecommissie. De reclamecodecommissie zorgt voor zelfregulering. Dus de organisaties zorgen zelf voor de regels over reclame. In de reclamecommissie zitten de reclamemakers, dus de bureaus die de reclames echt maken, zitten vertegenwoordigers van allerlei bedrijven die reclame willen maken, en zitten vertegenwoordigers van de Consumentenbond, die zorgen dat reclame eerlijk en goed zijn. Toch blijft het erg lastig om alle reclames goed te controleren. Hoe kun je nou besluiten over reclame beïnvloeden? Bedrijven willen bijvoorbeeld graag sigaretten, fastfood en drank aan jongeren verkopen. De tegenstanders hiervan willen graag strengere regels als het om reclame gaat. Denk daarbij aan linkse en christelijke partijen zoals de SP, GroenLinks, CDA, PvdA, ChristenUnie enzovoort. En allerlei pressiegroepen zoals Tivoro, Stichting Tegen Roken, en Veilig Verkeer in Nederland. Dan heb je ook de voorstanders van zelfregulering. Rechtse partijen zoals de VVD en PVV die vinden dat de organisaties, de branche, dat zelf moet regelen. Daarbij zeggen ze, wij laten ons al adviseren door allerlei adviesorganen van de overheid, zoals de Raad voor de Gezondheidszorg. En ze hebben vertrouwen dat de Stichting Reclamecodecommissie het zelf kan doen. Natuurlijk moet je als jongere zelf ook een bewuste positie innemen. Veel jongeren laten zich door sociale druk overhalen om bijvoorbeeld tijdens het uitgaan te veel te drinken. Of een keer drugs te proberen of een sigaretje te proberen. Ook jongeren zelf hebben dus een rol hierin.